Heel kort gezegd doen we een Elfstedentocht bij alle Friese Elfsteden langs, omdat wij werken vanuit Leeuwarden. En ook het idee hebben dat niet overal in Friesland mensen Toomba kennen. Dus we zoeken gewoon de provincie op en we zijn begonnen met een Elfstedentocht. En dat gaan we of herhalen of nog naar andere plaatsen. Om op straat mensen aan te spreken, mensen bekend te maken met de aanwezigheid van een meldpunt. Wij zijn er eigenlijk voor de hele provincie, voor alle inwoners van de provincie Friesland, om als ze te maken krijgen met discriminatie of uitsluiting, dat ze dat bij ons kunnen melden. En dan kunnen ze bij ons ondersteuning krijgen in het oplossen daarvan of het aanpakken daarvan. Goeie, mijn naam is Jouke de Vries. Ik ben wethouder in Noord-East-Friesland. En mijn boodschap is, we moeten het mooi naar doen en het voren overwijzen. Ja, ik vind het een hele mooie actie. Toomba zit hier bij een caravan. En Toomba is zelfs vooral bekend omdat ze discriminatie het zien willen. Nou, het is ook in de rand van de weken waarbij wij vooral zitten van, nou, we willen dat mensen mooi doen, erbij jaren. En alle mensen die het gevoel hebben van, hey, we jij er net bij of discrimineerd worden, ja, daar worden wij omdenken aan Jan. Vooral ouderen en heel wat eenzaam field. Via kin. En dat leidt dan ook wel eens tot lichamelijke en psychische klachten. Nou, en dat is voor u als gemeente heel belangrijk om daar eer voor te hebben, om vooral dat laatste en die klachten in te gaan. Ik vind zelf dat eigenlijk iedereen erbij heeft. De maatschappij ben we alle, we zijn alle verschillend en dat mag ik zo wezen. Alleen nog wanneer mensen daar toch achtergesteld worden of de problemen maar krijgen of wat dan ik maar. Ik vind dat net ken. Dus vandaar dat ik van harte ondersteunen kan. 2 oktober inderdaad op de jongste ben wij het dwarpmielus in de gemeente Noord-East-Friesland en in Dantemediel. Daar hebben wij nou een schabloon waarmee we graffiti spuiten hebben op verschillende plekken in verschillende steden en dwarpen. En daarmee juist ik de hashtag jij hoort erbij te promoten om mensen bewust van te maken dat discriminatie eigenlijk net kan en iedereen er gewoon bij heeft. Het onderzoek is gebleken dat de meest effectieve manier om discriminatie te bestrijden is ontmoeten. Mensen elkaar laten ontmoeten. En op het moment dat mensen elkaar kennen en in de ogen hebben gekeken en elkaar, ja nu mag het even niet, een hand hebben gegeven, maar echt kennis maken, dan vallen heel veel gronden voor discriminatie weg. Want dan gaat het over die persoon die je kent. En daarom ontmoeten is heel belangrijk. En eigenlijk doen we dat met deze caravan ook. We brengen de verhalen van mensen gewoon bij mensen thuis. En hopen daarmee een beetje begrip te krijgen voor andere mensen.